Afgelopen woensdag startte de kinderboekenweek met als thema Voor altijd jong, waarbij opa's en oma's in het middelpunt staan. Speciaal voor hen werd vrijdag in de bibliotheek een voorleeslunch gehouden. Op deze dag is ieder jaar de nationale voorleeslunch speciaal bedoeld voor ouderen. Omdat het belangrijk is dat er veel gelezen wordt en ook voorgelezen wordt als mensen dat niet meer zelf kunnen. Aan jongere kinderen heel belangrijk, maar ook aan oudere mensen heel belangrijk. Ook voor hun is voorlezen een fijne manier van dagbesteding. En daar wordt deze dag voor gebruikt. En wij hebben hem een beetje omgebogen, want de kinderboekenweek heeft als thema opa's en oma's dit jaar. Dus wij hadden zoiets van, nou we pakken één en één en dan zijn ze welkom hier. Terwijl de gasten rustig afwachten wat er zou gaan gebeuren, waren de kinderen van de torenbal druk bezig met het voorbereiden van de lunch. Wat zijn jullie aan het doen? Vandaag is het kinderboekenweek eigenlijk, ja. Dan gaan we lunchen met z'n allen. En ja, alles is al bijna klaar. En daarna gaan we zitten eten. Opa, oma, vader en moeder. En de kinderen allemaal. En als jullie klaar zijn met de lunch, wat gaat er dan gebeuren? Ja, misschien gaan we dan iets nog leuks doen of voorlezen voor de groepjes. Want we maken eigenlijk groepjes en dan gaan we voorlezen voor iedereen. En dan komt het gedeelte van de voorleeslunch. Dus dan gaan ze overal in de bibliotheek zitten met opa en oma en gaan ze in groepjes verhalen voorlezen. En toen iedereen een plekje gevonden had, konden de kinderen starten met het voorlezen uit een boek. Ik het in een plastic tas verpopte pak naar beneden en daarna kroop ik voorzichtig achterstevoren uit het raam. Naast de kinderen lazen ook sommige opa's en oma's voor. Zo ook Willy, de oma van Naila. En Jip moet weer op de stoel. Knip-knap, zegt de schaar. Ziezo, zegt de kapper, nou is het klaar. En was het heus zo erg? Jip lacht. De kapper knoopt het witte manteltje los en daar staat Jip weer op straat. Ja, ik vind het een geweldig boek, Jip en Janneke. En waarom? Ja, weet ik niet. Misschien dat wij dat vroeger ook al kenden, Jip en Janneke. Was een beetje terugdenken aan vroeger. Beetje wel aan de schoolbank, hè. En waarom heb jij Jip en Janneke gelezen? Omdat ik het een superleuk boek vind en omdat en er heel veel andere boeken zijn die een beetje moeilijker zijn. Ik zag deze en die vond ik heel leuk. En waar gaat het boek over? Over een jongen en een meisje die gaan elkaar ontmoeten. En daar worden ze heel veel leuke vrienden en daar gaan ze helemaal leuke dingen doen. Tijdens de kinderboekenweek worden tal van activiteiten georganiseerd. Volgende week woensdag dan hebben we een speciale kinderboeken knutselmiddag. Bedoeld voor de kinderen van de basisschool om samen met opa of oma of papa of mama naartoe te gaan. En dan zitten er hier verspreid door de bibliotheek iets van 10 tot 12 standjes, workshoptafels, waar opa's en oma's voor zijn uitgenodigd die dan samen met de kinderen gaan knutselen. De kinderboekenweek loopt nog door tot en met 16 oktober.